We leren Lets. Onderwerp van de les: kookacties. Sagatavot. Voorbereiden. Gatavot. Koken. Griezt. Snijden. Sasmalcināt. Hakken. Sagriezt šķēlēs. In plakjes snijden. Nomizot. Schillen. Mazgāt. Wassen. Noskalot. Afspoelen. Nosusināt. Drogen. Vārīt. Koken. Cept. Bakken. Cept krāsnī. Bakken in de oven. Grilēt. Grillen. Tvaicēt. Stomen. Maisīt. Roeren. Sajaukt. Mengen. Liet. Gieten. Pievienot. Toevoegen. Pussildīt. Verwarmen. Atdzesēt. Afkoelen. Pasniegt. Serveren. Nogaršot. Proeven. Garšot. Kruiden. Nokāst. Afgieten. Pārklāt. Afdekken. Grilēt. Pussildīt. Noskalot. Wil je deze woorden voor altijd onthouden? Ga naar flashkaatsluna.com en oefen deze en duizenden andere kaartensets helemaal gratis. Link in de beschrijving.